240 kilo, hè? Oké, publiek. En nu de slee. Nu ben ik benieuwd. Hoe doet hij de slee? Kijk eens, hoe sterk is hij? 280 kilo. Kijk eens, in één keer. Hij gaat gewoon in één keer. Kelder eruit. Gisteren een zware wedstrijd. Kijk eens even. Kijk eens even. Hij trekt er gewoon in één keer door. Kelder eruit. Hij stopt daar. Hij doet hem in één keer. Nu weer een power stance. De blokken. Kijk eens. Oh, jongens. Oh, Kelder eruit. Oh, ho, ho, ho.